Goedenavond, welkom bij Scheldemondig. Vanavond te gast Kees Liefting, wethouder voor de Partij van de Arbeid in de gemeente Sluis. Van harte welkom. Wat wilt u vertellen over uw leven voor en naast de politiek? Oh, ja, wat wilt u horen? Wat u wilt vertellen. Oké. Nou, naast de politiek, ik ben getrouwd. Ik heb 3 kinderen. Ik ben sinds januari ben ik opa geworden. Mooi. Dus ik heb een kleinkind, Vic, dus een jongetje in Breda. Dus nou ja, dat betekent eigenlijk dat ik naast mijn werk hier zo in de gemeente Sluis ook regelmatig in Breda ben. Ja, dat is genieten. Omdat je dan toch nog een beetje moet klussen, toch nog een beetje moet helpen en de leuke dingen doen. Ja. En ja, voor de rest ben ik in de afgelopen jaren veel actief geweest in het verbouwen van de huizen van mijn kinderen. Dus die zijn allemaal, er zijn keukens geplaatst. Dus u hebt 2 rechterhanden. Ik probeer zoveel mogelijk zelf te doen, ja. Ja. Geweldig. Ja, en dat gaat goed. Dus, Ja. Maar het is wel op een gegeven moment ben je wel een beetje zat. Zoveel gedaan en overal ligt je gereedschap op allerlei plekken. Dus, en dan moet ik zelf wat doen. En ik heb eigenlijk in mijn huis doe ik eigenlijk niks. Dus, Nee, maar het is wel iets heel anders dan de politiek. Ja. En dus waarschijnlijk heel ontspannend. ja, dat is het. Ja, Ja. Ja, je kunt, Leuk om te horen. Je kunt gewoon ook overal gaan kijken van hoe mensen het oplossen. Je gaat naar de Hoornbach in Breda. Nou, dat is gigantisch wat ze daar allemaal hebben. Ja. En je komt allemaal op nieuwe Voor ideeën. echte mannen, hè? Ja, dat is voor echte mannen. Ja. Dus dat doe ik ernaast. En ja, goed, natuurlijk ben natuurlijk ook altijd wel actief geweest natuurlijk ook in de politiek. Dus Ja. voordat ik hier wethouder werd in Sluis, heb ik met name de laatste periode wel druk geweest met bijvoorbeeld de kandidaatstellingscommissie voor de raadsleden in Terneuzen, maar Ja. ook in Hulst. Ja. Dus ik bemoei me eigenlijk overal mee. Ik zat ook een beetje in het gewest. En daar wordt u voor gevraagd. Ja, mooi voor gevraagd. Mooi. Ja. En hoe bent u in de politiek terechtgekomen? Ja, dat is wel een verhaaltje. Dus, Dat mag. Nou, dat mag. Nou, oké. Eigenlijk was het zo dat ik in de periode 2002 was er natuurlijk nogal wat aan de gang in Nederland. Pim Fortuyn kwam op. Ik was Ja. opbouwwerker in de achterstandswijken, ook in Terneuzen. Ja. En ja, Fortuyn kwam op en ik had natuurlijk gewoon wel te maken met een situatie waarin nogal wat mensen van buitenlandse komaf ook gehuisvest waren in die wijken. Ja. En ik vond het perspectief wat Fortuyn bood niet echt het perspectief wat ik zou willen bieden. Nee. Dus ik werd vervolgens ooit werd gevraagd van zou je actief willen worden in de gemeenteraad. Dus Ja. ik had tot dan toe altijd gezegd van nou politiek dat doe ik wel een beetje op de achtergrond. Een beetje meepraten, een beetje meedenken als een verkiezingsprogramma moet komen of zo. Maar ja, toen werd ik toch wel eigenlijk naar voren getrokken. Ja. En dat deed de voormalige wethouder toen de tijd van Terneuzen was Erik Kerkhaert. Ja. En vervolgens krijg je dan een situatie dat er een herindeling komt en dat er andere mensen zeg maar naar voren komen. Want de gemeentes, dat zijn er nu 3 in Zeeuws-Vlaanderen, daar Ja. waren er voor veel meer. Ja, er werden dus Axel, Stad van Gent en Terneuzen werden samengevoegd. Ja. Eigenlijk is dat midden Zeeuws-Vlaanderen. Ja. En die gemeente Terneuzen die werd dan ook natuurlijk verkiezingen voor gehouden. Ja. Dat werd later gedaan dus. En vervolgens moest er een coalitie komen. En wij hadden goed geboerd. Toch wel in de voormalige gemeente Terneuzen. Ik Ja. kende daar veel mensen. Ze kenden me in Hoek, in Biervliet, in Zaamslag. Ja. En dus wat dat betreft was dat geen probleem. Veel stemmen gekregen. Dus wij konden als PvdA toen de tijd 2 wethouders leveren. Dus Zo. ik kwam daar eigenlijk net van de straat. Ja. Natuurlijk niets gedaan, maar wel van de straat afgekomen. En dan kon ik gelijk wethouder worden in Mooi. de grote gemeente Terneuzen. Ja. Dus Hartstikke goed. ja, U bent nu wethouder in de gemeente Sluis. Hoe is die overstap geweest?
Ja, bijzonder. Het is zo dat ik ben natuurlijk wethouder geweest van 2003 tot 2018. Dus dat is 15 jaar. Dat is 15 jaar, want die eerste periode was iets korter vanwege die herindeling. Hè? Ja. En dan vervolgens een periode eruit. Nou, dat heb ik verbouwd, heb ik net gezegd, allemaal klussen gedaan. Ja. En vervolgens kwam er een situatie aan dat er ook in de Sluis eigenlijk wel goed gewonnen werd. En was men op zoek naar een kandidaat die eventueel wethouder zou willen worden namens de PvdA in Sluis. Ja, dus kwamen er bij mij uit. Ja. En dan, wat neemt u mee vanuit Terneuzen naar de gemeente Sluis? Nou ja, ik weet niet of dat vanuit de gemeente Terneuzen is. Want kijk, vanuit uzelf? Ja, ook. Kijk, ik ben natuurlijk van oorsprong sociaal-cultureel werker, opbouwwerker. Dus ik heb natuurlijk nogal wat met dak- en thuisloze opvang te maken gehad. Met herstructurering van wijken. Van alles en nog wat gedaan natuurlijk. Ja. Maar bestuurlijk gezien heb ik natuurlijk ook wel wat meegemaakt. Hè. Dan ben je... Ik ben 12 jaar voorzitter geweest van de GGD. Ik ben voorzitter geweest van Dayton, van de collectief vragen maatschappelijk van sociaal werk. Allemaal zaken die gerelateerd zijn aan het wethouderschap. Ja. En dan ben je eigenlijk niet alleen voor Terneuzen bezig, maar dan ben je eigenlijk ook voor heel Zeeland bezig. Of voor heel de regio Zeeuws-Vlaanderen. Dus al die dingen die ik dan al heb gedaan, die komen natuurlijk ook van pas als ik hier nu ik hier in Sluis actief ben en niet in Terneuzen. U heeft een uitgebreide portefeuille. Is de Partij van de Arbeid zo groot dat u zo'n uitgebreide portefeuille heeft? Nee, dat weet ik eigenlijk niet. Ik denk niet dat het samenhangt met de grootte, maar ik denk dat breed. Ik denk dat het punt is dat men gedacht heeft van kijk, dat zijn het sociaal domein is in goede handen bij de PvdA. Ja. En zeker als er dan iemand komt die daar ook wat ervaring in heeft, dan hoeven we daar ook niet al te moeilijk over te doen. Want ja, kijk, als je net begint en je krijgt zo'n portefeuille, dan zie je gelijk zwarte sneeuw. Ja. U bent kenwethouder voor Adenburg, Groene Hoofdplaats, Schoondijk en IJzerdijk. Wat betekent dat? Ja, dat heeft wel een beetje achtergrond. Kijk, eigenlijk is het zo dat er voorheen waren er de contacten met de stads- en dorpsraden, die waren eigenlijk zo geregeld dat 1 keer in de 2 jaar een heel college langskwam om te praten met een stads- en dorpsraad, waar ook wat meer bezoekers kwamen. En eigenlijk is er, zeg maar, bij de verkiezingen is er eigenlijk wel uitgesproken door nogal wat mensen van nou, dat moet toch anders kunnen. Meer contact. Meer contact. Dus vervolgens hebben we het daarover gehad. En hebben we gezegd van nou, dan kunnen we het beter doen dat we niet meer met z'n allen elke keer een dorp afgaan. Want dan word je 1 keer in de 2 jaar bezocht. Ja. Maar laten we nou gewoon met de verschillende dorpen en stadjes zeg maar verdelen. Ja. En dan vervolgens zorgen dat jij het contact houdt. En dat betekent dus een kernwethouder. Die dan eigenlijk, ik noem maar de bestuurlijke brievenbus is. We gaan daar naartoe. Je hoort allerlei dingen en soms hoor je dingen die voor je collega zijn die verkeer in portefeuille heeft. Of soms hoor je dingen die openbare orde en veiligheid betreffen. Dan is dat voor de burgemeester. Ja. En dat soort zaken geef je dan door. Dat speelt er. En als er zeg maar iets georganiseerd moet worden, dan kunnen we dat samen doen. Stel je voor dat het openbare orde en veiligheid is, dan zou het zo kunnen zijn dat de burgemeester komt opdraven om daar uitleg over te geven. En dan kan het ook zo zijn dat ik daarnaast sta. Oké, duidelijk. De portefeuille cultuur, wat kunt u daarover vertellen? Dat het nieuw is voor mij. Dus dat is wel... dat is leuk. Dat is leuk. Het is echt wel... Want we hebben musea, we hebben een theater, dat is ook bioscoop en er was nog iets. Ja, er is van alles. Er zijn musea natuurlijk inderdaad, die samen willen werken. Je hebt hele prachtige monumenten waar je naartoe gaat. Er is bijvoorbeeld dit jaar geen open monumentendag geweest die georganiseerd was. Nou, dat zijn dingen die je dan gaat missen, waar mensen wat van willen. Ja. Nou, Adenburg,
ik zeg het vast verkeerd, Kunstfestival Aardenburg. Dat is een hele mooie kunstroute geweest die heel druk bezocht werd. Er zijn iets van 8.000-9.000 mensen geweest, dus best goed. Ja. En in Groede zijn er ook dingen geweest. Eigenlijk van de zomer heb ik dus in een staakerven gezeten bij Camping Groede. Ja. Om ook, dat deden we al vaker, vroeger ook altijd met kinderen, maar nu ook weer eens een keer. Om eens een week in de toeristenseizoen hier te verblijven en dan lekker te fietsen en allerlei dingen af te gaan. Ja. Dus je allerlei cultuurdingen gesnoven. Ook in Groede gebeurt dat. En dat is leuk, was echt leuk. Dan hebben we duurzaamheid. Er komt een beleidsplan. En mijn vraag is, wat heeft de gemeente te maken met duurzaamheid? Ja, veel. Eigenlijk natuurlijk, het begint eigenlijk natuurlijk met al die inwoners die eigenlijk te maken hebben met enorm hoge kosten als het nu gaat over energie. En dus het is eigenlijk, de portefeuille is energietransitie, klimaatadaptatie en duurzaamheid. Transitie is verandering van de ene energiesoort naar de andere. Ja. Dus kijk, er moet natuurlijk gesproken worden over zonneparken, over windmolens. Hoe gaan we met, misschien kun je warmtebronnen aanboren. Dus u heeft ook te maken met uw collega ruimtelijke ordening? Ja, ook. Ja. Maar bij dit geval, als het gaat om duurzaamheid, is het eigenlijk zo dat wij daar ook nog een beleidsplan voor moeten maken. En wij zijn van zin om, eigenlijk is afgesproken dat daarvoor eerst een brede maatschappelijke discussie gevoerd moet worden om op te halen wat iedereen eigenlijk wel vindt. En daar kun je natuurlijk best wel lang over doen, een brede maatschappelijke discussie. Ja. Dat weet je wel over kernenergie of kruisraketten, dat kan allemaal lang duren. Daar word je het nooit over eens, toch? Nee, je wordt het niet met elkaar eens, maar ook hoor je ook altijd dezelfde mensen. Ja. En dat is een beetje het probleem. Dus daar gaan we toch kijken of we daar een andere vorm voor kunnen verzinnen. En dat is dan de mogelijkheid van een burgerberaad. Ja. Waarin je eigenlijk mensen van jonge mensen tot en met oude mensen, laag opgeleid, hoog opgeleid, kinderen, zij die kinderen hebben, zij die oma of opa zijn. Een mix van de hele bevolking laat praten over hoe zou jij dat nou vormgeven. Ja. En wat daaruit komt, dat zijn dan de adviezen die we dan vervolgens voorleggen bij de gemeenteraad. Okay. En dat geeft een andere inbreng. Dan komen we bij de hoofdnoot, ik noem het sociaal-maatschappelijk werk, maar dat is smaller, sociaal domein. Ja. Wat houdt dat in? Ja, dat is de hele wereld en de omgeving. Kwetsbare groepen? Ja, het is, kijk, het sociaal domein is eigenlijk, als je er even in de wetgeving bekijkt, dan is het de participatiewet. Hè, mensen die uitkeringen krijgen. Mensen bijhoren, die meedoen. Maar ook Dayton bijvoorbeeld, hè, de mensen van de sociale werkvoorziening. Die dan vervolgens natuurlijk ook aan de slag moeten, loon moeten kunnen verdienen, zodat ze zichzelf overeind kunnen houden. Ja. Dat is zo'n ding. Ik ben daar voorzitter van Dayton nu ook weer. En dan heb je de participatiewet gehad. Dan ga je even kijken naar de WMO. Ja, wet maatschappelijke ondersteuning. Al die mensen die een scootmobiel nodig hebben of oudere mensen die hulp in de huishouding nodig hebben of dagbesteding nodig hebben. Dat wordt daar via die wetgeving geregeld. En dan heb je Maar dan moet je een aanvraag doen en daar heb je eventueel een sociaal werker voor, een maatschappelijk werker die je kan helpen op weg naar die aanvraag. Ja, er zijn mensen we hebben een toegang en dan zo noemen ze dat, de toegang. Je kunt dus gewoon bij het... Maar hoe is dat georganiseerd in Sluis? Je gaat naar het klantcontactcentrum. Van de gemeente? Van de gemeente. En daar doe je vragen en dan word je geholpen. Dan doe je een aanvraag. Dus je gaat niet naar ANZ zoals in Terneuzen? Nee, want Terneuzen heeft een eigen welzijnsorganisatie. Dat is een GOL, een grensoverschrijdend lichaam. En dat werkt niet alleen in Terneuzen, maar ook nog eens in... nee, niet in Hulst, maar wel in 4 Belgische gemeenten. Oh ja, dat was het. Ja. Daar ken ik ook wel. Daar ben ik ook wel eens voorzitter van geweest een tijd. Dus, maar dat is een andere vorm als als hier in Sluis. In het gemeentehuis zit dus een klantcontactcentrum. Ja. Waar eigenlijk dan doorverwezen wordt naar de mogelijkheden die wij hebben. Ja. En dat noemen we dan portos. Nou, een hele rare vraag. Ja.
Mijn moeder heeft zelf een traplift gekocht met haar man. Ja. Kan je achteraf dan bij de WMO aanvragen dat het vergoed Dat wordt? denk ik niet, nee. Je moet eerst aanvragen en dan krijg je het Ja. geleverd. Ja, duidelijk. Ja, en er zijn natuurlijk, kijk, iedereen... Maar het is natuurlijk niet voor de hand liggend dat mensen de weg weten. Nee, dat is waar. Dus moet je proberen mensen de weg te laten wijzen, zeg maar. Ja, dus wij proberen zoveel mogelijk natuurlijk toch via het advertentieblad en dat soort zaken toch zeg maar, duidelijk te maken wat er kan. Ja. De andere kant is natuurlijk toch zo van, kijk, vroeger was het eigenlijk zo dat iedereen had bepaalde rechten. Ja. Iedereen werd ook gelijk gezien en gelijk behandeld. En toen werd er op een gegeven moment, was dat de verzorgingsstaat. En die verzorgingsstaat is eigenlijk veranderd dankzij de WMO. Is eigenlijk de zaak gedecentraliseerd en is het overgegaan naar de gemeente. En de gemeentes hebben dat eigenlijk allemaal net iets anders georganiseerd. Okay. Met als gevolg dat je daar gewoon ook, waar je in Hulst wel ja krijgt, of in Terneuzen nee krijgt. In Hulst misschien wel een traplift krijgt. Krijg je die misschien in Terneuzen nou net niet, of in Sluis weer wel. Ja. En dat maakt het wel ingewikkeld. Oké. Er schijnt een zorgkloof te zijn. Ja. Is er iets aan te doen? Maar, want het houdt toch in dat de vraag toeneemt en het aanbod afneemt. Of zie ik dat verkeerd? Het is voornamelijk dat de vraag toeneemt. Ja. Dus kijk, om het voorbeeld te noemen waar we het net over hadden, over huishoudelijke hulp bijvoorbeeld. Kijk, er was ook via de WMO. Ook via de WMO. Er was natuurlijk, voorheen was het zo dat met name dat gerelateerd was ook aan het inkomen. En dan kregen mensen een bepaald bedragje. En dan werd bijvoorbeeld voor €8 per uur werd je huis schoongemaakt. Dan had je recht op 3 uur en dat kostte je dan per maand zo'n €100. Ja. Toen hebben ze van het Rijk bedacht van nou, dat gaan we mee stoppen. We geven voor een abonnementstarief. En dat was dan €19. En dat was dan alles wat je moest betalen voor de WMO. Dus daar kreeg je scootmobiel voor, daar kreeg je taxipas voor, maar ook je hele maand huishoudelijke hulp. Ja. Dus dat was voor iedereen toegankelijk. Dus dat betekende dat iedereen die al iets had geregeld zelf, Ja. die vond het wel zo makkelijk als je voor €19 een werkster in huis had. Ja. Dus daarmee liep de vraag enorm op. Ja. En dat is heel groot geworden. En dan heb je ook niet voldoende mensen soms om die zorg ook te kunnen verlenen. Ja. En dan ontstaat er een zorgkloof. Aan de andere kant is het ook zo dat een hele hoop zaken, als je bijvoorbeeld naar de jeugdzorg kijkt, dan is het iets heel, heel bijzonder. Maar is er iets aan te doen? Nou ja, er is altijd moet je denken dat er dingen aan te doen zijn. Ja. Dus een van de dingen als het gaat over jeugdzorg zou ik zeggen van nou, je moet veel meer collectieve activiteiten organiseren. Ja, voor groepen. Voor groepen preventief. Dus als jij op een gegeven moment zegt van iemand is faalangstig, daar kun je dan vervolgens een psychologisch traject op zetten met hulp. Ja. Maar stel je nou voor dat je iemand, het was een jongetje van een jaar of 9, 10, en je had gezorgd dat zijn hele klas judo hadden gehad en daarmee zichzelf zeg maar beter staande had weten te houden, dan was die faalangst er misschien niet ontstaan. Ja. Dus er zijn gewoon ook zaken denkbaar die je kunt ontwikkelen, waardoor er eigenlijk niet een vraag gaat ontstaan. En daar moeten we wel aan werken. Dan hebben we gratis kinderopvang, een pilot in Ede. Ja. Ja. Leidt dat niet tot veel meer vragen dan? Of hoe gaat dat daar? Ja, eigenlijk moet je zien van waar komt het nou eigenlijk vandaan. Hè? Want van oorsprong was het natuurlijk zo dat aan de grens, dat de jonge kinderen die kregen vanaf 2,5 jaar gratis, die konden naar de kleuterschool in België. Ja. Dus met als gevolg dat die kinderen de grens overgingen en vaak ook dan niet meer terugkwamen. Vlaams leren. Ja, nou dat is niet zo erg als Vlaams leren, maar het is goed verstaanbaar, het is smeuig.
Maar het betekent ook dat die scholen daarmee steeds meer in de gevarenzone kwamen. Ja, ja. Dus daarom is er ook uiteindelijk gezegd van, nou ja, goed, dan moeten we proberen om daar een antwoord op te geven. Ja. Kunnen we niet vormgeven aan een vorm van gratis kinderopvang? En dat is gedeeltelijk gratis, hè, want een aantal dagdelen moet je er zelf betalen, maar dan is het volgens mij zo dat je er 2 moet betalen en er 4 krijgt of 5 krijgt. Dus dat betekent eigenlijk dat het veel betaalbaarder is en dus veel toegankelijker. En dat loopt goed. Dus de school groeit. Dan gaan we even terug naar de jeugdzorg. Zijn daar wachtlijsten? Ja, er zijn niet zozeer bij ons, hè, want bij ons komen de vragen komen binnen. En wij leiden vervolgens door naar volgens mij wel 200 marktpartijen die er zijn. Zo. Dus echt wel, zeer breed is dat echt wel veel. Maar dat betekent dat het niet, bijvoorbeeld Emergus, die kan niet altijd zeg maar de psychologische hulp bieden die dan nodig is. Nee. En dan komen ze daar op de wachtlijst. Dus, dus het is dan niet de wachtlijst van ons, maar dan is het de wachtlijst van de aanbieder van zorg. Ja. En ja goed, dat kan natuurlijk betekenen dat je soms de analyse ook nog wat nadrukkelijker eerst moet laten maken door die zorgaanbieder. Het kan natuurlijk gewoon zijn dat als een kind niet zo goed in zijn vel zit, dat het niet per se een psychologische of een psychiatrische indicatie hoeft te hebben. Nee. Het kan natuurlijk ook gewoon zijn dat het een opgroeiprobleem is of een opvoedprobleem. Groeipijn. Ja, nou ja, dat kan. Ja. Dus dat ouders zich drukker maken over wat er met hun kind gebeurt, als dat eigenlijk noodzakelijk is. Want sommige dingen horen natuurlijk ook gewoon bij. Je er ook wel eens weer overheen. Kan. Ja, ik denk het wel. Maar soms is het dus ook gewoon dat mensen zich erg zorgen maken en dat het gewoon opgelost wil zien. Opbouwwerk, wat houdt dat in? Ja, dus eigenlijk als je... Want u heeft dat in het verleden zelf gedaan. Ja, dat klopt, ja. Ik vind het een prachtig vak. Maar eigenlijk is het zo van, als je weet dat er een aantal zaken in de structuur van de samenleving niet zo goed lopen, dan moet je kijken of je die structuur enigszins kunt veranderen. Ja. En dat kan van alles en nog wat zijn. Je probeert in ieder geval zoveel mogelijk mensen die zich eigenlijk slachtoffer voelen van hun situatie zo sterk mogelijk te maken. Zich te mobiliseren en zich te organiseren, collectief te maken. Om te zorgen dat ze die situatie zelf, misschien met een overheid, maar gaan veranderen. Ja. En dat is activerend, is heel leuk. Ja, oké. Sport en gezondheid. Ja. Daar ligt een koppeling. Hoe zit dat? Ja, je zou het aan mij niet zeggen. Ik ben niet echt een sportief Je kan niet alles doen, hè? En verbouwen, en bouwen. En gezondheid. Kijk, en wethouden. Ja. Nee, maar kijk, sport is natuurlijk toch iets wat natuurlijk voor een hele hoop mensen heel goed is. Hè? Dat als je beweegt. Fietsen, wandelen. En ze zeggen wel eens, zitten is het nieuwe roken. Hè? Dus niet te veel zitten, maar zorg dat je in beweging blijft. Ja, en daar moeten we natuurlijk ook dingen voor doen. En als je al begint met de definitie van gezondheid anders te maken. Kijk, als je gezondheid beschouwt als de afwezigheid van ziekte. Ja, dan heb je een hele enge benadering. Want je kunt met suikerziekte, kun je natuurlijk je eigen hartstikke gezond voelen. En kun je heel veel goede dingen doen. Zeker met pilletjes als je niet zo'n zware suikerziekte hebt zoals ik. Dan bijvoorbeeld. Heb je er verder geen last van. Dus het gaat ook over de definitie. De voeten wel trouwens hoor, die hebben er wel last van. Ja, maar het kan zo zijn. Maar het gaat er uiteindelijk gewoon om van, niet iedereen is die je ziek zou noemen, die is ongezond of staat ongezond in het leven. Ja. En daar moet je natuurlijk ook aan werken. Dus aan de ene kant is het de sport. Zorg dat je in beweging blijft. Aan de andere kant gaat het erom van zorgen dat mensen, ondanks hun beperkingen, ondanks de zaken die in het leven soms wel eens belemmeren, toch gezond in de wereld staan. Met een gezonde blik naartoe kijken en niet alleen praten over een gebrek of aan iets wat niet lekker loopt, maar ook dat je denkt bij jezelf, nou, het is gewoon leuk dat je er bent en goed dat je daar goed mee om kan gaan. En dat is wel een situatie waarin we nog veel te winnen hebben, want
tegenwoordig zie je, als het gaat om de gezondheidszorg, ja, dat is gewoon geëxplodeerd. Als je sprak net over een zorgkloof, maar daar is dus een kloof tussen de vraag en het aanbod wat nog geleverd kan worden. Ja. Want mensen we hebben gewoon niet genoeg verpleegkundigen, we hebben niet genoeg, nou, noem het maar op. Ja. Het kost goud. Dus dat moeten we anders doen. Ja. We gaan tenslotte het even hebben over iets heel vreemds. Vertel. Zeeuws-Vlaanderen hoort er niet helemaal bij Nederland. Hoort eigenlijk bij Vlaanderen. Oh. Ja. En Nederland wou 200 jaar geleden de controle over de Schelde houden naar Antwerpen. Klopt, ja. En we horen er niet helemaal bij, want de tunnel, daar moet je tol betalen. Maar u heeft daar hard aan gewerkt om de tunnel tolvrij te krijgen. En dat schijnt nu in de Tweede Kamer en als de regering de motie uitvoert voor elkaar te komen. Vertel. Nou ja, er is inderdaad vorige week of 2 weken geleden is er een motie aangenomen waarin die eigenlijk voortkwam uit de coalitiepartijen. Dus met name ChristenUnie en het CDA, die hebben met de SGP een motie voorbereid. Die ook ondertekend werd door de BBB en de SP. En dat gaat dan eerst even langs het kabinet natuurlijk. En daar heeft Rutte van gezegd, premier Rutte, die heeft gezegd van luister, ik ontraad die niet. Nee, ik laat die aan het oordeel van de Kamer. Dus als de Kamer oordeelt dat die tunnel tolvrij moet worden. En die motie sprak over uiterlijk 2025 en even bekijken of we ook iets kunnen doen voor de vrachtwagens. Nou ja, dan moet dat ook gebeuren. Dus die motie is unaniem aangenomen. En ja, ik moet eerlijk zeggen, ik ben er al 8 jaar aan het trekken met... vertel. Dus een hele hoop mensen... Ja, je wordt wel eens neergezet als Don Quixote. En dus van alles en nog wat al... nog niet gewonnen is, dan... Dus, maar ik moet eerlijk zeggen, van als ik ook ergens mijn eigen voor inzet, dan ga ik er ook echt voor. Ik heb met stickers rondgereden, hè? Oh, ja, die hebben we ook. Zeeland tolvrij, paarse stickers. Ja. Nou, het is ook heeft een vlucht gekregen nadat we ook een stichting hebben opgericht. Want in eerste instantie werd het veel te veel gekoppeld aan mij. En aan mij dan als politicus, als politieke man van de PvdA. Maar het ging mij niet om een PvdA. Want ook een PvdA, principe. Ook een PvdA werkt niet altijd even mee. En, het principe is toch dat als in de rest van Nederland er geen tol gegeven wordt, dat het dan hier ook niet hoort. Nee, dat klopt. En daar gaat het gelijke monniken, gelijke kappen, we horen erbij. Ja, dat is eigenlijk gewoon een zaak van... Anders zou Nederland moeten zeggen, Zeeuws-Vlaanderen weer bij Vlaanderen. Ja. Maar het is eigenlijk georganiseerd door het Rijk ooit in een speciale wetgeving, de wet Westerschelde-tunnel. Ja. En daar doet eigenlijk de wetgever iets wat eigenlijk niet mag. En namelijk tol laten heffen op een openbare weg. En dat mag eigenlijk volgens de wet niet. Volgens de wegenwet mocht het niet. En dat hebben ze toch mogelijk gemaakt. En goed, dan kun je op een gegeven moment daarmee kun je die tunnel betalen. Maar wij hebben dat allemaal laten uitrekenen. En toen was het eigenlijk zo dat die aandelen waren in eerste instantie voor 95% in de handen van de staat. Die hebben al hun voorinvesteringen van 790 miljoen hebben ze terugbetaald gekregen. Ja. En vervolgens hebben ze ook nog eens een rendement gehad van 543 miljoen euro. Ja. Dus die hebben eigenlijk gewoon meer dan $500 miljoen gewonnen op deze tunnel. En dat hebben wij aangekaart en daar vinden we wel wat van. Ik vind niet dat je zo moet omgaan met ook dit deel van Nederland. En zo wordt Zeeuws-Vlaanderen nog leuker. Hartelijk dank. Ik vond het een heel erg leuk gesprek. Ik hoop dat de kijker dat ook vond. Wethouder Kees Liefting van de Partij van de Arbeid in de gemeente Sluis. Volgende week zit hier een collega met een andere gast. En dan hopen we u graag weer te zien. Tot dan.